Om Jelwij 18 krijgt de politie de melding dat er wat mis is in de Zuiderstrit op het Jereveen. De verdachte Pool gaat op dat stuit van Slijn door het lint en mishandelt zijn familie. Om de politie de man net kalm krijgt, wordt versterking oproepen. Er zijn uiteindelijk 4 mensen nodig om de verdachte om te houden. In het busje naar het politiebureau van Drachten gaat het er niet net goed. In de bus weer een heel wild en stuur en ik zie de collega's hebben zet hem nog steeds. Maar onderwijs, dat wie vlak bij Beestersweg, waren het rustig achter in de auto en mijn collega's die zeggen dat de voortzakken weer onmiddellijk bij ze stoppen. En toen hield ik geen ademhaling meer en ik de hartslag weer voort. Dus ik ben onmiddellijk begonnen met de reanimatie, de ambulances bellen, die ze bijkwamen. Nou ja, dan ben ik met de AED bezig werd om de hartslag weer op gang te krijgen. En waarom komt deze zaak ervan in aanmerking om de Rijksrecherche in te schakelen? Nou ja, er is wel een persoon overleden en dat is gebeurd op het moment dat het bevoegd gezag, de politie dus, met het werk bezig was en hem onder zijn verantwoordelijkheid hier. Nou, dan moet het onderzocht worden of dat wellicht hoe dat komen is. Het is nog net duidelijk wat door de Pool krijgt verstoren is. Het Nederlands Forensisch Instituut is nog dwaande met een onderzoek naar de deertsoorzaak. De politiemeesters binnen botskrokken, maar maaien gewoon wel aan het werk. Politiemeesters ben die op dit stuit verdachte? Nee, helemaal niet. Nou ja, omdat dat onder hun verantwoordelijkheid weer in de politiebus, dan moet het gewoon goed uitzocht worden.